Plek voor iedereen in een verzorgingshuis zit er niet meer in, dus is er een nieuw concept. Alle zorg thuis. En dat betekent eigenlijk dat wij als zorgorganisaties de zorg bij mensen thuis moeten kunnen leveren. En dat organiseren we met dit project. En verder vandaag. Haaientanden zijn een hit. En de supervrijwilliger van de Supercross. Goedenavond. Steeds minder zorgpersoneel en steeds meer ouderen. Het doemscenario voor de Zeeuwse ouderenzorg komt steeds dichterbij. Naast digitalisering als oplossing zijn 12 zorginstellingen nu bezig met een nieuw project, waarbij alle zorg zoals in een verpleeghuis wordt gegeven, maar dan thuis. Goedemorgen, Lia. Goedemorgen. Hoe is het vandaag met je? Lia woont samen met haar Kees in Vlissingen. En dat kan dankzij het VPT, het volledig pakket thuis. Het is zware, intensieve verpleeghuiszorg, maar dan thuis. Het is voor 55-plussers en je hebt er een speciale indicatie voor nodig. Ik word goed verzorgd. Leuke mensen. Gezellig. Er moest wat gebeuren. We moesten ten eerste gelijkvloers gaan wonen voor Lia. En ja. En toen kwam dit op ons pad. En ja, dat hebben we toen maar gedaan. En gaan we ook squats doen. Je moet gaan staan aan je driepoot. En dan gaan we iedere keer omhoog. VPT Wonen bestaat nog maar een paar jaar en steeds meer zorginstellingen gaan ermee werken. Onze ervaring is dat we heel tevreden cliënten hebben. En dat ligt dan vaak aan het feit dat ze echt zelf kunnen zeggen welke zorg zij nodig hebben. Dus echt die zorg op maat, stuk welzijn. Maar ook wel dat we echtparen, net als hier zo Lia en Kees, dat die samen kunnen blijven wonen. Want dat die anders mogelijk niet thuis had kunnen blijven wonen. En dat zo'n echtpaar dus uit elkaar gaat. En ja, dat is echt iets heel moois wat het product VPT met zich meebrengt. Door intensieve zorg, zoals hier gebeurt, ja, dat is natuurlijk mooi en het heeft toekomst. Maar het is niet voor iedereen in Zeeland weggelegd. Woon je bijvoorbeeld in een dorp of waar de zorg dus ver weg is, ja, dan wordt het wel heel erg lastig. De zorg voor de maaltijden, voor de activiteiten, dat wordt wel lastiger in de wijken. Ja, dat klopt. Zo even je steunen eraan doen. Het heeft allemaal te maken met ontwikkelingen in de zorg. We worden ouder, maar de nodige handen aan het bed, ja, dat worden er steeds minder. Uit een recent onderzoek blijkt dat als er niks gebeurt, 15% van de Nederlanders straks geen passende zorg meer ontvangt. Voor Zeeland betekent dit dat tot 17.000 inwoners in 2034 mogelijk geen passende zorg krijgen. De personeelstekorten in de zorg- en welzijnssector lopen snel op, met nu al meer dan 3000 openstaande vacatures in Zeeland. De instroom van nieuwe zorgstudenten daalt. Dus zo lang mogelijk thuis en zoveel mogelijk zelf doen is hard nodig. Het is zeker de toekomst. Sowieso omdat het aantal verpleeghuisplaatsen ook niet toeneemt de komende jaren. Dus dat betekent echt dat mensen dit soort zorg thuis moeten kunnen krijgen. Dus dit is echt iets wat we de komende jaren nog verder zullen intensiveren. De politie heeft vorige week een man uit de Zeelandbrug gehaald die daar 12 uur in had vastgezeten. De man zat in een ruimte onder het wegdek en zegt dat hij zelf was binnengedrongen uit nieuwsgierigheid en dat de deur achter hem dichtviel. Agenten die over de dijk liepen hoorden hulpgeroepen en zagen een hand tussen de brugdelen uitsteken. Niet precies om 12 uur, maar 4 minuten later. Het luchtalarm ging vandaag te laat af. Er stond iets fout in de instellingen van de meldkamer, laat de veiligheidsregio weten. Onze stranden liggen niet alleen vol met schelpen, maar ook met haaientanden. En het wordt steeds populairder om op zoek te gaan naar deze fossiele resten. Vooral het strandje de Kaloot bij Borselen is een geliefde zoekplek. Overal zie je mensen met gebogen hoofden naar de grond of op de hurken bij het schelpengruis. Heeft u er al veel gevonden? Nee, een paar stukjes. Dus we gaan ons best doen vandaag. Maar Ian Urban uit Veenendaal heeft meer geluk. Na 10 minuten zoeken heeft hij een haaientand gevonden. Ik vind eigenlijk altijd wel iets. Het is niet altijd even mooi of even veel, maar eigenlijk vind ik altijd wel een paar stukjes, een paar puntjes of een paar gebroken tandjes.
En ja, soms een leuke hele, maar dat is niet altijd zo, nee. Met zijn getrainde oog speurt hij al zo'n 10 jaar de Zeeuwse stranden af. Inmiddels heeft hij een indrukwekkende collectie. Dat zijn de meeste, de grootste en de mooiste tanden die ik hier op de stranden gevonden heb, het meest compleet. Dus ja, dat is allemaal in één lijstje gestopt met de mooiste vondsten van de afgelopen jaren. En hij is zeker niet de enige, blijkt ook uit de populaire Facebookgroep. Dat heeft iets van 26.000 leden, dus dan zie ik al hoe populair het aan het worden is. En ja, toch dat mensen dat vertellen, van op vakantie heb ik wat gevonden dat andere mensen er toch enthousiast van worden. En een relaxed stranddagje op de handdoek zit er voor Ian niet meer in. Altijd als ik op het strand loop toch even kijken. Het kan eigenlijk niet dat ik er loop en dat ik niet naar beneden kijk, nee. En straks in deze uitzending in Bresken staat een hele kerk vol met heel bijzondere houtsnijwerken. Alleen, ze kunnen daar niet blijven staan. Dat straks, maar eerst ander nieuws van vandaag. In heel Europa is vanaf vandaag de flitsmarathon. Gedurende deze dagen wordt er intensiever gecontroleerd op snelheidsovertredingen. En op 1 dag deze week wordt er zelfs 24 uur lang onafgebroken geflitst. Het doel van de actieweek is het terugdringen van het aantal verkeersslachtoffers. Een mega-order voor offshorebedrijf Oos International uit Cereskerken. Het Braziliaanse staatsoliebedrijf Petrobras heeft 2 zogeheten liftboats besteld. Daar is een bedrag van 200 miljoen euro mee gemoeid. Petrobras gaat ze gebruiken voor het onderhoud aan de olieplatforms ten noordoosten van Brazilië. Een mega-order die zeker ook in Zeeland banen gaat opleveren, maar hoeveel precies is niet bekend. Ze stoppen ermee. Na ruim 12 jaar komt er een einde aan de ketchupfabriek in Grauw. Stad en land hebben ze afgereisd met hun zelfgemaakte ketchup en sauzen. En ze hadden zelfs een tijdje een winkel in de markthal in Rotterdam. Maar nu trekken ze de stekker eruit. Pijnlijk misschien, maar wel verstandig. De belangrijkste reden is dat we minder omzet hebben. Dat het het is begonnen als een uit de hand gelopen hobby. Het is jaren een serieus bedrijf geweest en nu is het weer een dure hobby. En dure hobby's kan je beter je geld in andere dingen gaan steken. En nu? En nu weet ik nog niet wat ik ga doen. Ik ga tot november nog ketchup en andere sauzen maken. En dan is het klaar. Dan denk ik dat ik een maand of 2 ga uitrusten en met veel plezier ga terugkijken op de afgelopen jaren. En dan ben ik eventjes voor de 2e keer in mijn leven werkloos, maar dat zal ook wel niet lang duren. Het is alweer 7 jaar geleden dat Omer Guillet overleed. Hij was priester, maar ook kunstenaar. Een bijzondere combinatie die een Sint-Barbara-kerk in Breskens opleverde vol met houtsnijwerken. Maar hoe lang nog? Deze kerk is gebouwd in 1950 als hulpkerk. Het was ooit de bedoeling dat er hiernaast een echte grote katholieke kerk zou komen. Die is er nooit gekomen. Vandaar dit kerkje. Adrie is een van de vrijwilligers die voor de kerk en de beelden zorgt. Ook vertelt hij bezoekers de verhalen achter de beeldencollectie. In het begin waren het vaak heel eenvoudige beelden, maar later door de jaren heen werd zijn werk steeds fijner en dan ga je ook mensen herkennen. Met Martin Luther King, Mahatma Gandhi en Nelson Mandela. Er zijn geen diensten meer in de kerk en het gebouw wordt verkocht. Adrie weet niet wat er na de verkoop met de beelden gaat gebeuren. Men had het idee om het op te slaan in het Katerijnenconvent in Utrecht. Maar dat zou eeuwig zonde zijn, want als de beelden uit Breskens weg zijn, komen ze nooit meer terug. De verhalen die deze beelden vertellen, mogen eigenlijk niet verloren gaan. De kerk is in ieder geval nog tot eind september te bezichtigen. De Supercross van Aagtenkerken, een begrip in de Zeeuwse sportwereld. En Leo Franka uit Oostkapelle is er vanaf de eerste editie in 1991 bij. En is nu nog altijd het gezicht en de drijvende kracht van dit evenement. Het grootste deel van het jaar is dit een weiland waarop koeien grazen. Elke zomer wordt er een lading klei gestort en een fraaie motocrossbaan gebouwd voor wat ze inmiddels wel de Grand Prix van Aagtenkerken noemen. Het is als grapje begonnen en de eerste keer was het zo gezellig. Het is alleen maar groter en groter geworden. En hoewel er in die 33 jaar steeds meer mensen zijn gaan meehelpen bij het opzetten van de motocross, is de regie nog altijd voor een groot deel in handen van Leo Franke. Tijdens de races is hij vooral in beeld als speaker. Als ik begin, dan denk ik vooral, je houdt die energie weer vandaan. Je werkt hier een hele week heel hard naartoe. En dat geeft best wel wat spanning en irritaties. En deze wedstrijd die maakt dat allemaal goed. Dus al die negatieve energie, die wordt enorm omgezet in een boost positieve energie. En dat onbegrensde enthousiasme van Franke wordt zeer gewaardeerd in Aagtenkerken.
Ja, een prachtpersoon die heel zijn passie al heel zijn leven in de motocross zit. Vroeger veel gereden, in de BLB in België en overal geweest. En nu als pensionada nog steeds helemaal betrokken is en eigenlijk meer dan ooit in dit evenement. Ja, mijn vader heeft me al heel vroeg meegenomen toen ik nog niet boven een dranghek uitkwam. En ja, sindsdien ook dat motocross-virus in me opgenomen. Ja, ik ben niet anders gewend eigenlijk dan dat hij ermee bezig is. En ja, eigenlijk zo in de maanden ernaartoe dan gaat het er steeds vaker over. En zeker in de week voor het evenement. Dan hebben we het over niks anders dan de keukentafel. Ik heb veel van hem geleerd in de loop der tijd. Ik bekwam als jonge hond die enthousiast en nieuwe dingen. Leo was altijd van de stabiele factor. Die zei, hey, jongens, misschien moeten we even rustig over nadenken. Eens even goed kijken. En ja, dat leer je van een oude persoon. Maar ook zo'n iemand die zoveel ervaring heeft in het organiseren van dit soort evenementen. Ja. Natuurlijk denkt Leo Franke wel eens aan stoppen, maar hij kan de Supercross nog niet loslaten. Je moet er natuurlijk wel eens aan denken op mijn leeftijd om het aan de jeugd over te laten. Maar die staan momenteel niet in de rij. Dus je wil niet dat dit kapot gaat. Daarvoor doe je het te lang. En dat is je drijfveer ook om andere keren weer door te zetten. Soms denk ik wel eens, het is genoeg tot hier en niet verder. Maar dan maak je zo een dag mee. Met deze sfeer, deze entourage. En dan is heel de accu weer vol. Het begon nog met een zonnetje vandaag en maar een paar wolken. Maar vanmiddag nam de bewolking toe, de wind ook. Bij temperaturen wel nog van 21 graden aan zee tot 24 graden landinwaarts. Morgen veel opklaringen, de meeste plaatsen zijn dan droog. Woensdag ook vrij zonnig met ongeveer 22 graden. En ook daarna zijn er flinke zonnige perioden. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Meer nieuws natuurlijk altijd in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u alvast een heel fijne maandagavond en heel graag tot morgen.